Daar zit Liliane Lambrechts. Hallo Liliane Lambrechts. U bent met uw man gekomen, zie ik. Jazeker. En uw man die zegt, wat is er aan de hand, denkt uw Die man? heeft enkele jaren geleden een vleesetende bacterie opgelopen. Oh, u gaat gelijk to the point komen, Oh, hoor ik. oh, oh. Vertel, uw man heeft een vleesetende bacterie Ja, opgelopen. dus de rechterkant, dat been is helemaal verlamd. En moet alle dagen morfine nemen. Och, Heeft alle dagen pijn. ach. En ik wou met iets een pleziertje doen met naar Manneke Peul te komen. Dan heeft hij plezier. Zal ik het eens aan hem vragen, meneer Ja, Jan? dat weet ik. Hebt u plezier? Ja, natuurlijk. Dank u wel. U wil ook bungee jumpen? Ja. Echt waar? Ik bedoel het zo, hoor. Nee. Ja, uw vrouw heeft een hele mooie mail gestuurd. Het ging namelijk om een bepaald iets, hè? Een reclame. Ja, van Electrabel. Ja, zullen we even kijken naar Electrabel? In De reclame? Ja, is goed. Check that mic, boy. Ja, we weten wel hoe het gaat. Het gaat om deze hond. Deze hond heet Kito. En uw man is helemaal gek van Kito. Inderdaad, ja. En wat hebt u ons gemaild? Ja, ja. Wat hebt u ons gemaild? Oh, dat hem er zat van is en een fenomenale hond vindt. Ja. En wat wilde u nou graag? Dat hem eens tot hier kost komen. Ja. Dan moet u gewoon roepen, Kito. Doe ik dan niet. Kito. Ja, zo komt niemand naar u toe, hè? Wel iets enthousiast. Kito! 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 Ah, Kito! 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 Want is namelijk, ze worden natuurlijk gesminkt, hè, die honden, voordat ze dat doen. Dus dit is de Kito. Kito, kom eens hier. Kom eens hier. Ga zitten. Hij kan heel veel kunstjes. Ga zitten. Kito, ga zitten. Kito, ik moet, want de baas, ik moet, ja, mag ik even wat meer worstjes? Kom maar, Kito. Kito, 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 Kito. Dit is echt het filmhondje van Kito. En hij wordt natuurlijk gesminkt voor de opnames. Hij kan heel veel. Hij kan jumpen. En jump. Jump. En hij kan nies, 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 nies. Zit, zit, zit. Zit, zit. Oh, eerst dingen. Zit, oké. Zit, zit. En dansen, dans. Zit, zit, zit. En nies, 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 nies. Ik ga nu iets heel spectaculairs doen. De hond gaat het worstje uit mijn mond halen. Kom op, kuthond, geef niet. Nou. Maar eet het zelf op. Goed. Je moet je voort een beetje warm maken. Kito, het is niet echt de hond. Kito woont in Utrecht. Oh, wat lekker is een ijsje? Ja. Dank u wel. Oh, dat is een hondendingetje. Oké. Kito is niet de juiste hond. Dat is de hond is in Utrecht. Het is toch een lastig ras. Nou, we hebben geregeld dat u op 30 april... mag u op setbezoek in Nederland. We hebben in 30 april hebben wij totaal iets anders te doen in Nederland. Ja. Er wordt de koningin namelijk ontslagen. Dus u mag het bezoek doen. We hebben ook nog een verrassing voor u. We hebben al een poster van Kito. En we hebben t-shirts van Kito. En we hebben een kalender van Kito. Ach ja, ligt niet aan uw toestel, hoor. Hier hebben we de poster van Kito. We hebben de kalenders van Kito. En we hebben een t-shirt van Kito. En 30 april mag u Kito persoonlijk ontmoeten. En dan hoop ik dat u uw wens een beetje vervult. De borst gaat nu heel erg rare dingen doen met mijn lichaam. Ik denk... Heel erg veel plezier, dank u wel. Hè. Dank u wel.